zwemvereniging Spio bestaat 50 jaar. Afgelopen weekend werd dit groots gevierd in de Sprank in Venray. Vrijdag was er een reunie voor oud-leden. Mensen uit heel Nederland kwamen hierop af. Zaterdag stond in het teken van clubkampioenschappen. De leden van de secties waterpolo, wedstrijdzwemmen en synchroonzwemmen werden gemixt in een team. Iedereen moest dan alle onderdelen die we dan hebben binnen de vereniging doen. Dus een stukje waterpolo, een stuk kunstzwemmen en een stukje wedstrijdzwemmen. En het was erg leuk, want ik heb zelf bijvoorbeeld moeten synchroon zwemmen, echt met mijn voeten boven water en noem het allemaal maar op. En ik moet zeggen, dat viel toch erg tegen. En het is leuk om op die manier met de andere secties kennis te maken. Gisteren werd er door prominenten en leden in totaal 50 kilometer gezwommen om geld in te zamelen voor het goede doel. We hebben aan de leden gevraagd om bij vader, moeder, neefjes, nichtjes, familieleden om daar geld op te halen voor elke baan die ze zwemmen. En dat geld gaan we vanmiddag overhandigen aan kindervakantiewerk Venray. Aan de start van de estafette stonden 5 prominenten, waaronder Olympisch zwemmer Dion Dreesens. Zijn topsportcarrière begon ooit bij Spio. Dion startte op zijn 7e met zwemmen bij de Venrayse vereniging. Hij maakte snel progressie. Ik maakte grote stappen hier bij Spio. En daarmate waren de trainingsuren opgebouwd. Ik heb heel kort bij Ben Achterberg gezwommen, dat was de eerste trainer. En daarna was ik naar de hoofdtrainer gegaan. Maar ja, alle trainingen die brengen wel herinneringen op. Je bent wel de trots van Spio, wist je dat? Ja, dat hoor ik wel vaker. Ja. Ja, dat is wel leuk om te horen. Ook burgemeester Hans Gielissen en wethouder Lucien Peters namen een duik in het zwembad. In totaal zwommen zij beiden 6 keer op en neer. De wethouder genoot ervan om op zondag een kwartier lang baantjes te trekken. Het was heerlijk. Zeg, met dit weer, als je dan even een duikje mag nemen in een lekker verkoelend zwembad, is dat heerlijk. Ja, het was heerlijk. En het was ook mooi om langs die prominenten dit baantje te maken. De wethouder haalde daadwerkelijk ook een bedrag op met zijn prestatie. Hij werd voor €50 gesponsord. Die werd zojuist door de burgemeester nog extra gesponsord als ik die baantjes zou gaan zwemmen. Ja, ik denk dat het sowieso heel belangrijk is dat mensen dit soort initiatieven nemen. Waarbij ze steeds op een ludieke manier of op een slimme manier mensen aan de hand nemen om samen in te zetten voor een goed doel. De estafette duurde tot het eind van de middag om tot een totaal van 50 kilometer te komen. Er werd ruim €700 opgehaald. De cheque met het bedrag wordt later deze week overhandigd. Het Kunstencentrum Jeruzalem in Venray is begonnen aan het nieuwe seizoen met een breed cursusaanbod. Ondertussen zijn ze bezig met een behoorlijk indringend veranderingsproces. Zo komt er meer samenwerking met externe partijen. Daarnaast wordt het aanbod voor jeugd en onderwijs vergroot met diverse projecten. De veranderingen hebben te maken met de cultuurbezuinigingen. Het bestuur heeft echter besloten om niet botweg te bezuinigen op bijvoorbeeld personeel, omdat de eenmalige kosten hiervan zeer hoog zijn en dit financieel veel nadelen oplevert. Dus waar we voor gekozen hebben om te kijken of we de bezuinigingen kunnen gebruiken om echt nieuwe ambities te formuleren, koers op de toekomst te zetten en vooral kijken we echt op de langere termijn dat we er over 10 jaar ook nog zijn. En daarvoor hebben we onze mensen, dus we proberen zoveel mogelijk onze mensen in huis te houden. Nieuw aanbod nodig, wat gericht is op de toekomst. Veel samenwerking met wat ik net al zei, met andere partners. Dus, centrumfuncties zeg maar, hier in de culturele infrastructuur. Want wij vinden het nog steeds verschrikkelijk belangrijk dat kinderen en jongeren kennis maken met kunst en cultuur. Voor de cursisten zijn er ook enkele veranderingen. Vooral de muziekcursisten gaan hier veel van merken tijdens de les. Vroeger had men het idee van muziekles, pianoles of gitaarles krijg je 1-op-1 les, zeg maar, een docent met een leerling. Wij vinden dat we meerwaarde kunnen geven aan de cursussen door in groepslessen te geven. Dat is eigenlijk de grootste verandering. Groepsles is eigenlijk een beetje onze norm geworden. Wij vinden dat het onderwijs in groepen de individuele prestaties ook verhoogt. Daarnaast worden de verschillende disciplines zoals muziek, dans en beeldende kunst ook meer gecombineerd dit seizoen. Dit krijgt vorm in een projectweek. 3 keer per jaar doen we dat en dat kunnen we hier doen, maar ook in een verzorgingstehuis, bejaardentehuizen, cafés, sportkantines, noem maar op. En naast al deze interne vernieuwingen wordt er ook door de gemeente nagedacht over hervormingen met andere instanties. Er wordt onderzoek gedaan naar een cultuurhuis, waarin de Schouwburg, de bibliotheek en het kunstencentrum worden verenigd. Van der Velpen ziet samenwerking als noodzakelijk.
En niet alleen het financiële overwegingen, daar wordt vaak de nadruk op gelegd. Maar vooral om het effect en de impact in de samenleving te vergroten. En wij zien daar wel heel veel mogelijkheden in. Ja. Hoe het cultuurhuis verder gestalte zal krijgen is nog afwachten. Op dit moment wordt er door wethouder Peters gesproken met de betrokken partijen. De Blitterswijkse wakeboardschool Onboard heeft deze week een speciale gast. Chad Lowe, de internationale wakeboardcoach uit Californië en Amerika, is hier om het team van Onboard te versterken tijdens de Nederlandse kampioenschappen in Utrecht. Patrick en Renate, de eigenaren van de wakeboardschool bij het Leukermeer in Well, zijn vereerd met het bezoek van de Amerikaan. Ik heb Chad ontmoet in Amerika. Ik ben daar naar het wakeboardkamp geweest om daar zeg maar, ook les te krijgen in het wakeboarden. En we hebben daar met elkaar gesproken van, joh, ik doe hetzelfde in Nederland wat jij hier doet. Dus ja, als je zin hebt, kun je een keer langskomen. En dat gebeurde dus deze week. Iedereen die geïnteresseerd was, kon nu dus les krijgen van een Amerikaanse professional. Maar wat is wakeboarden eigenlijk? Wakeboarden is eigenlijk snowboarden, maar dan op het water. De basis is hetzelfde, de houding is hetzelfde. Het enige verschil is dat het water niet bevroren is. En we hebben geen berg, dus we doen het achter de boot. Achter een boot dus, op een plank over het water glijden. En dat lijkt moeilijker dan het is, want het is snel te leren. In principe bij ons binnen 20 minuten sta je op een wakeboard. En dan kan je dus zeg maar achter de boot staan en eventueel bochtjes maken. Een leeftijd is daarbij niet zo belangrijk, want iemand als Chad begon pas laat met het wakeboarden. Wakeboard, I was 17, but I started water skiing when I was 7. So I've been drugged behind a boat for almost 30 years and wakeboarded when I was 17 when it started to get cool. Daarna ging het erg snel en nu behoort Chad bij de wereldtop in zijn klasse. En dat is natuurlijk mooi meegenomen voor Patrick en Renate voor komende week. Chad is hier ook om zeg maar, te trainen, om mensen te trainen voor het komende NK. Dat is dit weekend in Utrecht in de Meren, 22 en 23 september. Daar gaan wij ook aan meedoen. Ik bij de veteranen en Chad bij de international rijders. En we nemen onze teamrijders ook mee naar het NK. En die gaan we dus van tevoren nog even klaarstomen, zodat we goede resultaten gaan boeken op het NK. Natuurlijk zijn voor Chad de temperaturen hier veel lager dan in Zuid-Californië waar hij woont, maar dat mag de pret niet drukken. It's just like riding in November, December, and then maybe like first part of the season in California. Is the water in the Maas different than the water in California? Well, it's a river, so there's a little current that you have to work with, but it's not too big of a deal. I ride rivers all over the place, Mexico, all over California, so river riding is a little different than lake riding, but it's not a big deal. En dat is weer een typisch Amerikaanse uitspraak, want even later zou blijken dat het onder de gegeven omstandigheden en temperaturen toch echt niet meevalt. Maar ook dan blijft het een Amerikaan, waardoor alles toch net weer iets groter en beter wordt. Pat out here, like he's got a good school, he knows what he's talking about, he's offering an awesome place to ride. The boat's really good, the wake's good, the conditions are always super glassy. Like if you want to have fun wakeboarding, come see Pat out here, it's going to be a blast. And get a little piece of summer while it lasts. En met deze enthousiaste woorden in het achterhoofd zal het met die Nederlandse kampioenschappen zeker goed komen. U heeft het zelf vast ook wel eens opgemerkt. Zwerfvuil in de bermen van de weg of in het plantsoentje in uw buurt. Vandaag werd er iets aan gedaan. Het is namelijk Keep It Clean Day, ofwel Hou het schoon dag. Zelfs de burgemeester deed mee aan de opruimactie. Het is geen plaatselijke actie en ook geen landelijke, maar een actiedag die inmiddels over de hele wereld verspreid gehouden wordt. Het is begonnen in Estland, 2008 volgens mij, uit mijn hoofd. En daar is het klein begonnen en eigenlijk uitgewaaid over dat land heen. En langzamerhand is het eigenlijk de wereld overgevlogen. Nederland doet dit jaar voor de eerste keer mee, samen met 4 Europese landen. In Nederland zijn er een behoorlijk aantal gemeenten die meedoen. En in dat lijstje valt de gemeente Venray flink op. Dat heeft alles te maken met het grote aantal basisscholen dat meedoet. 8 scholen met 800 deelnemers ongeveer. Daar hebben we begeleiding meegeteld, burgers, wat collega's, oud-collega's doen mee. Dus iedereen die pakt het gewoon op. In groepjes met een begeleider trokken de leerlingen de diverse wijken in om overal zwerfvuil op te rapen. Wat vind je van al die rommel zo in de straten? Niet goed. En toch ruim je het niet op als je het ziet liggen normaal gesproken? Soms.
Als het goed is wel. Gooi je zelf wel eens wat weg? Soms, heel soms. Maar vanaf nu niet meer? Nee. Het is eigenlijk onvoorstelbaar hoeveel vuilnis er overal ligt. En om het op te ruimen zou je er bijna dagelijks mee bezig kunnen zijn. Nee, dat is niet mijn dagelijkse werk, maar ik zet me graag in de ochtend in om hierbij actief te zijn, omdat het belangrijk is. En ik zie dat de jeugd ook heel ijverig is om alle papier en vuil bij elkaar te verzamelen. En het oogt dan ook wel mooi in de wijk, hè? Ja, hoe komt er zoveel rommel in de wijk? Geen idee. Nou, ik denk als mensen eens wat vaker wat in hun zak stoppen als ze het kwijt willen, dan voorkomt dat ook al veel. Vuilnisbakken dragen daartoe bij. En oog hebben voor je eigen omgeving. Want ligt er veel rommel hier? Best wel. Ja? Wat heb jij al allemaal gevonden? Energieblikje, chipszakje, plastic. Wie gooit dat allemaal weg, denk je? Kinderen. Kinderen. Alleen maar kinderen? Maar ook ouderen. Die kunnen dat ook doen. En wat vind je daarvan? Niet goed. Gewoon in de prullenbak gooien, dat is veel beter. Staan er voldoende prullenbakken? Nee. Soms niet, soms wel. In het dorp wel hoor. Bijvoorbeeld in het dorp wel, maar hier bijvoorbeeld staat geen prullenbak. Dat zie ik niet. Maar er moet er wel eentje bijvoorbeeld hier staan. Of kan ook daar staan. Maar ook al staat er een prullenbak, dan is het blijkbaar vaak nog te veel moeite om de rommel erin te doen. En dat kost de gemeenschap veel geld. En wie gaat na deze actie nou de perkjes en de plantsoentjes schoonhouden? Wij, de gemeente, nog steeds. Indirect natuurlijk, met onze aannemers die dat uitvoeren. Kost dat de belastingbetaler nou veel geld? Ja, we zijn ongeveer €250.000 per jaar kwijt. Voor de gemeente Venray. Aan opruimkosten. Dus dat is een hoop bedrag. Ja. De Keep It Clean Day is ingesteld om de mensen bewust te maken van hun omgeving en deze schoon te houden. En dat lijkt te lukken. We hebben dit jaar dus 800 deelnemers en ik hoop volgend jaar nog meer. En dat mensen zich ook zelf aanmelden hiervoor. Maar dus, ja, wat ik zeg, iedereen zijn straatje schoonhoudt. En liefst het hele jaar door natuurlijk. Dan zijn we allemaal gered. Samen strijden voor een betere wereld? Zeker weten.